Hoi en welkom bij Laura's Legendes. Ik ben Laura en ik neem je mee op deze fascinerende reis door de verhalen die het Nederlandse landschap zo rijk en mysterieus maken. Van oude spookverhalen en spookachtige legendes tot mythes en mysteries. En vandaag gaan we naar de provincie Noord-Brabant voor een verhaal over de Stille Ronde. Het is een legende over een plaatsmajoor die zijn eigen zoon doodt tijdens een nachtelijke controle en vervolgens voor altijd als geest door de stad zwerft. In de schimmige straten van een oud stadje, verzwolgen door de schaduwen van de nacht, doolde een man wiens naam fluisteringen van angst opriep. Hij was bekend als de plaatsmajoor van Bergen op Zoom, maar velen noemden hem de duivel. Gehuld in een zware mantel liep hij door de regenachtige steegjes, een oud pistool in zijn hand. Deze nacht was geen gewone ronde voor hem. De stad, een strategisch militair bolwerk, was zijn domein en hij waakte erover met een ijzeren discipline. Zijn taak was om ervoor te zorgen dat geen enkele soldaat op wacht ook maar een moment van zwakte toonde. In die tijden van oorlog en onzekerheid was elke inslapende schildwacht een bedreiging voor de veiligheid van de stad. Diep in de nacht, bij het flikkerende licht van een straatlantaarn, stuitte hij op een jonge schildwacht. De jonge man, door vermoeidheid overmand, had zijn ogen laten zakken in een moment van menselijke kwetsbaarheid. Zonder aarzeling en gedreven door zijn onwrikbare principe van discipline, richtte de plaatsmajoor zijn pistool en hij haalde de trekker over. Het schot weergalmde door de lege straten. Een echo van de harde werkelijkheid van het militaire leven. Maar toen hij dichterbij kwam, werd hij geconfronteerd met een ondenkbare waarheid. Want daar, in het bleke gezicht van die jonge man, herkende hij zijn eigen zoon. De realisatie sloeg in als een bliksemstraal. In een ogenblik van onuitsprekelijke pijn en wanhoop viel de plaatsmajoor op zijn knieën, zijn wapen vergeten in de plassen van de koude, onverschillige straat. Zijn schreeuw van verdriet ging verloren in de storm. Na die noodlottige nacht, toen de plaatsmajoor zijn eigen zoon doodde, werd zijn leven een schim van wat het ooit was. Die man die eens gevreesd werd om zijn onbuigzame discipline, was nu gebroken. Een gevangene van zijn eigen spijt en verdriet. Maar het was in de dood dat zijn ware straf zich openbaarde. Het wordt gezegd dat de plaatsmajoor nooit rust vond. Overmand door zijn ondraaglijke schuldgevoel werd zijn geest veroordeeld tot een eindeloze ronde door de straten van Bergen op Zoom. En elke stormachtige nacht, wanneer de wind giert en de regen onophoudelijk tegen de oude gevel slaat, verschijnt hij. Een donkere gestalte, slepend door de kasseien straten, gedoemd om tot in de eeuwigheid zijn ronde te doen. De legende van de Stille Ronde van Bergen op Zoom is diep geworteld in de geschiedenis van deze Nederlandse stad. Bergen op Zoom, gelegen in de provincie Noord-Brabant, kent een rijke historie die teruggaat tot in de middeleeuwen. De stad werd in 1212 voor het eerst als zodanig benoemd en verwierf stadsrechten in 1347. Bergen op Zoom speelde een belangrijke rol in de geschiedenis vanwege zijn strategische ligging tussen de grote handelssteden Antwerpen en Middelburg. In de 16e en 17e eeuw, tijdens de 80-jarige oorlog en de daaropvolgende periode, was Bergen op Zoom een belangrijk militair bolwerk. De stad had een imposante vesting en was vaak het toneel van belegeringen en militaire conflicten.
Het was in deze periode van militaire turbulentie en strijd dat de legende van de Stille Ronde zou zijn ontstaan. De legende zelf, hoewel mogelijk gebaseerd op echte personen en gebeurtenissen, is grotendeels fictief. Het verhaal draait om een strenge en wrede plaatsmajoor, bekend als de Duivel, wiens harde optreden tegen zijn soldaten en strikte militaire discipline kenmerkend waren voor de militaire cultuur van die tijd. De nadruk op discipline en gehoorzaamheid in het leger was in die dagen gebruikelijk. En de legende weerspiegelt de harde realiteit van het militaire leven in een tijdperk waarin de oorlog een constante dreiging vormde. De figuur van de zoon, Alfons, contrasteert met zijn vader door zijn vriendelijke en vrolijke aard. Zijn tragische einde, doodgeschoten door zijn eigen vader, symboliseert de harde en onverbiddelijke aard van de militaire discipline en de tragedie die vaak voorkomt in tijden van oorlog en conflict. Verhalen zoals deze zijn vaak vermengingen van feit en fictie, ontstaan uit de collectieve herinnering en verteld om de lokale geschiedenis levend te houden. De legende van de Stille Ronde van Bergen op Zoom blijft een intrigerend onderdeel van de lokale folklore, waarin de historische achtergrond van de stad, haar militaire geschiedenis en de culturele tradities van het vertellen van verhalen samenkomen. Het is een voorbeeld van hoe legendes de geschiedenis kunnen weerspiegelen en tegelijkertijd de verbeelding kunnen prikkelen, waardoor ze een blijvende plaats innemen in de culturele geschiedenis van een gemeenschap. Een fascinerend aspect van de legende is de locatie waar het verhaal zich afspeelt: het Markiezenhof. Dit historische paleis dateert uit de 15e eeuw en is een van de oudste stadspaleizen in Nederland en een belangrijk symbool voor Bergen op Zoom. Het Markiezenhof was oorspronkelijk de residentie van de heren en later de markiezen van Bergen op Zoom, wat bijdraagt aan zijn historische en culturele betekenis. Het paleis speelt een cruciale rol in de legende door de sfeer en de context die het toevoegt aan het verhaal. De architectuur en het ontwerp van het Markiezenhof, met zijn statige zalen, binnenplaatsen en tuinen, versterken de dramatische en historische ambiance van de legende. Het biedt een passend decor voor een verhaal dat doordrenkt is van militaire discipline, autoriteit en tragedie. In de moderne tijd fungeert het Markiezenhof als een museum en cultureel centrum, waar de geschiedenis van Bergen op Zoom en zijn omgeving wordt tentoongesteld. Het is ook een plek waar culturele evenementen worden georganiseerd, waaronder voorstellingen die de lokale legende, zoals dus de Stille Ronde, tot leven brengen. Deze activiteiten benadrukken de voortdurende relevantie van het Markiezenhof in het bewaren en uitdragen van de lokale geschiedenis en folklore. Het verhaal heeft tot op heden een blijvende invloed in de moderne samenleving en dan vooral in de lokale cultuur en geschiedenis van Bergen op Zoom. Een significant voorbeeld van deze hedendaagse invloed is de integratie van de legende in culturele evenementen. Zo werd tijdens de Nacht van de Geschiedenis in 2015, een onderdeel van de jaarlijkse Maand van de Geschiedenis, een speciale uitbeelding van deze bijna vergeten Bergse legende georganiseerd in het Markiezenhof. De voorstelling bracht het verhaal tot leven in meerdere taferelen, waarbij het historische gebouw van het Markiezenhof en de museumstukken daarin creatief werden ingezet om de legende te vertellen. Deze gebeurtenis benadrukt hoe traditionele verhalen en legenden kunnen worden bewaard en geherinterpreteerd voor moderne doeleinden, waardoor ze relevant blijven voor nieuwe generaties. Het illustreert ook de belangrijke rol van lokale legenden in het behouden en vieren van de regionale geschiedenis en culturele identiteit. Door dergelijke evenementen blijft de Stille Ronde van Bergen op Zoom niet alleen een deel van het historisch erfgoed, maar ook een levend onderdeel van de hedendaagse cultuur in Bergen op Zoom en daarbuiten. Dat was het verhaal van de Stille Ronde, de legende uit Noord-Brabant. Volgende week ontdekken we wat er is gebeurd in de provincie Groningen. Abonneer je op dit kanaal om geen enkel verhaal te missen en laat in de comments hieronder weten wat jouw gedachten zijn over deze legende. Tot het volgende verhaal, als je durft.